Ja, Wim Ramakers, een moeilijke wedstrijd tegen Ruppelboom, maar toch trekken jullie aan het langste eind. Ja, een moeilijke wedstrijd. Ik denk dat we de wedstrijd wel gedomineerd hebben. We hebben vrij goed gevoetbald, kansen gecreëerd, maar ja, we maken niet de 2-0. En dan komen we een beetje na een uur komen niet heel goed de kleedkamers in en dan hebben zij wel stilstaande fases en een inworpen waar ze toch gevaarlijk mee waren. En ja, daar valt spijtig genoeg die tegentreffer op. Toen waren we misschien wel eventjes van slag, maar we hebben het gelukkig nog recht kunnen trekken. Jullie hebben dit seizoen nog maar 1 keer de 0 kunnen houden. Ja, ik moet zeggen, dat steekt wel een beetje als verdediger. In het verleden was dat altijd wel een sterk punt, normaal gezien in de ploegen waar ik speelde. En nu is het moeizaam. Ik zeg bij de 1-0, ik zeg vandaag is voor ons jongens, maar het wil niet lukken. Weer een domme tegentreffer en ja, dan moeten we toch lessen uittrekken en vermijden in de toekomst. Ja, want die gelijkmaker van Ruppelboom die kwam uit een ingestudeerd nummertje, een vrijschop, en dan kwam die bal en die ging er nogal rap in. Ja, die viel er, ik stond er ook tussen, die viel er tussen een hoop spelers en ja, iemand van Ruppelboom die raakt die bal goed. En ja, die dwarrelt binnen, dus ja, dat is een spijtige zaak. Jullie doen het niet slecht in de rangschikking, 5e plaats. Ja, dat is een beetje onze ambitie, voor en meedraaien en dan zien we wel waar het schip strandt. Ja, Wouter Schelen, jullie winnen met 2-1 van Ruppelboom. Jij maakte de openingstreffer, een afstandsschot, je twijfelde echt niet. Nee, de bal kwam wat links voor, dus Koen bracht de bal voor en er werd door een verdediger weggekopt. En ik stond goed op de rand van de 16 en ik controleerde en ik kon trappen. Ik weet zelfs niet als de bal iets of wat afweek, maar hij ging goed binnen. De keeper stond ter plekke, dus we komen 1-0 voor. Het wordt dan 1-1, jullie hadden de wedstrijd wel in handen, maar ja, de supporters, iedereen moest toch wachten tot 5-6 minuten voor het einde om die eigenlijke winning goal. Ja, we hadden de wedstrijd wel in handen, alleen vond ik dat wij begin van de tweede helft niet echt volwassen speelden. We hadden veel te veel balverlies en dan weet je, wanneer je balverlies blijft leiden tot het ooit wel eens zijn kans gaan krijgen. En het was weer op een stilstaande fase dat we de 1-1 maken, dus daar moeten we slimmer in worden, want anders gaan we nog wel zo'n goalen tegen krijgen. Toch wel 3 verdiende punten. Volgende week is er dan die uitwedstrijd naar Turnhout. Dat zal zonder Hamdi Harbaoui zijn. Door zijn 5e gele kaart. Hoe kijk je aan naar die wedstrijd van Turnhout? Het zal een moeilijke match worden. Ik wist niet dat Hamdi geschorst was trouwens. Dus, maar ja, er zijn andere spelers die dan maar moeten rechtstaan en zorgen dat we daar ook 3 punten kunnen pakken. 5e plaats in de rangschikking nu, dat doet wel deugd? Ja, zeker en vast. Dus we blijven met deze 3 punten een beetje bijsluiten bij de top. En de eerste periode is nu voorbij, dus iedereen begint terug voor de tweede periode op 0. En dan moeten wij nu maar opstaan en laten zien dat we misschien kunnen meedoen. Volgende week voluit voor de 3 punten gaan? Zeker en vast. Oké.